Hi, goedemorgen. We gaan opmaken, zoals gewoonlijk. Ik heb een vlecht in mijn haar. Ik heb favorieten. En dit zijn gewoon favorieten. En hierbij heb ik niet gekeken naar van welk merk het is. Dit zijn gewoon. En dit zijn natuurlijk niet alle favorieten, waarvan ik nu denk ineens dat ik één categorie vergeten ben. Momentje. Eens even zien. Yep. En dat komt omdat ik dit eigenlijk gewoon niet zoveel gebruik. Ja, ik denk dat het zo wel klopt. We gaan beginnen met een primer. En dat is deze van Max Factor. Hier staat, als het goed is, al een review van op mijn kanaal. Dit is de Miracle Pure Skin Luminating Serum. Ik neem even een druppeltje. En dan voel je die korreltjes in je handen. Mijn bril ligt hier ook voor het geval ik dat nodig heb. Ik wil een heel klein beetje van de Elf Putty Primer. Hier doen. En een beetje op mijn kin. En dan gaan we beginnen met de foundation. Ik heb een aantal favoriete foundations, maar als ik moet kiezen, is het een hele moeilijke keuze tussen dit Dior Forever Nude Glow. Heet het Nude Glow? Natural Nude heet die. Of de Chanel Sublimage. En daar heeft de Chanel gewonnen. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Eigenlijk, ik vind dit gewoon een hele. Het is een goede kleur voor mij. Omdat het iets roziger is, zeg maar. Dit is de BR10, denk ik. BR12. Zoiets. Hij is iets minder neutraal dan de gewone. En hij blendt gewoon heel makkelijk. Kijk, het zit er gewoon op. Ik zal even kijken naar de kleur. BR12 is dit. En de concealer heb ik in 02. Ik had een doekje hier om mijn hand af te vegen. Zo. Want het hoeft natuurlijk niet op mijn hand te blijven zitten. Dus ja, deze past gewoon mooi bij mijn huid. Geeft een goede lichte tot medium dekking. Of je hem kan opbouwen naar vol, dat weet ik niet. Op een of andere manier heeft mijn neus moeite met foundation de laatste tijd. Wat ging ik zeggen? Of je hem kan opbouwen, dat weet ik niet. Want dat doe ik eigenlijk nooit. Dan heb ik van Chanel ook de Sublimage
concealer. En dat is een beetje een soort, ja, een potje. En het ziet er heel mooi uit. Maar het is wel een beetje een rommelige bedoeling. Maar het is een prachtige concealer. En naast die van Dior en de Huda is dit echt een favoriet. En wees niet bang, want we hebben niet alleen maar Chanel. hoewel dat op zich wel zou kunnen, denk ik. Voor bronzer. Ja, het fijnst vind ik de Elf Putty Bronzer. En dat komt voornamelijk door de kleur. De iets grijzere kleur die dit heeft. Zie je dat? Ja, vind ik heel fijn op mijn huid gewoon. Dit is ja, voor mij veruit de beste kleur, vind ik. Maar dat is natuurlijk voor iedereen persoonlijk. Ik gebruik hem ook vaak als oogschaduw. Ja. En dan de blush. De Charlotte Tilbury Matte Blush. Ja. Weet je, idiot proof. Dit is zo'n mooie, natuurlijke, gewoon een mooie blush. Ik weet niet. En het is echt niet zo dat ik alleen maar cream producten gebruik. Ook niet in het dagelijks leven, maar dit is gewoon echt. Nou, heb ik voor highlighter heb ik niet echt een favoriet, omdat ik dat gewoon niet zo vaak gebruik. Maar ik dacht van, nou ja, als ik dan toch iets moet kiezen, dan doen we deze Charlotte Tilbury ook. Maar dit is ook meer een blush-achtig product. Maar het is een hele lichte kleur, dus het kan goed als highlighter. Maar van highlighter heb ik gewoon niet echt een favoriet. Om de pure reden dat ik het gewoon niet op hele regelmatige basis gebruik. Oké, wenkbrauwen, de Catrice Brow Stick. Sinds die uit is gekomen, is dit echt voor mij een beetje de magnetron van de wenkbrauwproducten.
En ik gebruik er geen brouwgel, niks meer bij, want dit is gewoon voor mij prima. Ik ga heel even de concealer zetten met mijn Essence Brighten Up Banana Powder. Zo. En dan, ja, mijn favoriete poeder. De Catrice Omad Shine Control Healthy Glow Powder. En die gaat er gewoon overal overheen. Vooral rond de kaaklijn, want ik heb een hekel aan als dat plakt, zeg maar. En dan de favoriete fixing spray, de Max & More. Om het plakkerige of het poederige laagje een beetje te laten inblenden. En dan heb je een hele mooie natuurlijke glans op je huid. Met dure en goedkope producten. Ja, voor oogschaduw. Colourpop Gone Matte. Dit is toch wel, ja, een prachtig oogschaduwpalet in alleen maar matte kleuren. Dus dat is ideaal voor mij. Ik ga heel even, ja, wat kleurtjes op mijn ogen doen. En dan neem ik deze rij. Dat zijn de wat koelere, ja, weet ik niet, beetje topi-achtige kleuren. Het is wel poederig. Maar het pigment is goed en het blendt ook goed uit. Ik doe dit terwijl ik mijn ogen open heb trouwens. Want dit is natuurlijk niet mijn crease, dit is boven mijn crease. Maar omdat ik overhangende oogleden heb, of hooded eyes, hè, noemen we dat, is het belangrijk dat dat stukje gewoon, zeg maar, een kleinere fluffy kwast voor de wat lichtere kleur. En dit is een look die ik in principe gewoon dagelijks doe, hè. Dit is niet als je uitgaat, uit eten gaat, glam, zeg maar. Dit is gewoon, dit is het. Dan neem ik een pencil. En dan neem ik de middelste kleur, dat is de 1 na donkerste. Niet voor een liner, ik had een futje in mijn oog, maar gewoon voor een beetje schaduw te creëren. Dit is het. Dit is gewoon een everyday look voor mij. Dit is mijn brush cleaner. Die heb ik gewoon altijd bij me. En dan even de wimpers krullen. Voor mijn favoriete mascara. En dat is de Dior. Dat is de Overcurl. In bruin.
Sinds ik die heb geprobeerd. En ik heb nog wel andere mascara's die ik ook fijn vind hoor. Maar dit is echt, dit is voor mij de ultieme mascara. Deze, je kan het te dik doen. Hij houdt de krul heel mooi. Vanwege mijn overhangende oogleden heb ik niet heel veel lengte nodig. Want dan gaat een mascara smutsen. Maar deze separeert ze mooi. Geeft wat volume en houdt de krul mooi. Zodat ze omhoog staan. En dat staan mijn wimpers van nature niet. En vaak hou ik het gewoon stil bij de aanzet en dan ga ik gewoon knipperen. En dan lipstift. Dit is de. En moet ik even. Ik weet niet hoe deze heet. Dit is de XX Revolution Shine Balm. Shine Balm. In de kleur Delicate. En dit is zo'n mooie. Ja, voor mij natuurlijke kleur. Deze draagt goed. Deze zit mooi. Als ik hier nog een lippenpotlood bij zou willen, dan zou ik de Chanel Precision Lip Definer nemen in de kleur 09. Ik weet niet, ik denk dat die Vamp heet. Die heeft ook een kwastje aan één kant. En dan is dit de kleur. Het lipproduct is echt een balm. Dit is een look met mijn favorieten. De balm is echt gepigmenteerd. Blijf niet de hele dag zitten. Ga daar niet van uit. Maar niets blijft bij mij de hele dag zitten. Als ik zometeen ga lunchen en ga koffie drinken. Dan gaat het er gelijk bij mij af. Maar dit is zo'n prachtige kleur. Die heel goed samengaat met dat lippotlood. De Gone Matte van Colourpop is gewoon iedere mat die je kan bedenken zit erin. In iedere kleurvariatie. Nou ja, zo goed als hè. En ik hou gewoon van matte ogen. En ik doe ook wel eens een shimmer. Ik doe eigenlijk nooit een glitter. Maar ik hou ervan. De Catrice All Matte Shine Poeder. Ja, weet je, ik heb ook andere hoor. Favoriete poeders, zeg maar. Maar als ik er één heb waar ik het meest naar grijp, is het deze. De Brighten Up Under Eye Powder van Catrice. Van de Essence. Ja, nou ja, goed. Een oldie but a goodie, zeggen we dan maar. De blush van Charlotte Tilbury. Ja, weet je, Idiot Proof. Het is een prachtige, natuurlijke. Ja, dit is de kleur Pillow Talk. En volgens mij was deze alleen maar beschikbaar op hun website. Ik heb de andere kleuren niet, heb ik ook niet geprobeerd, heb ik ook geen interesse in. Deze vond ik echt mooi.
Het is een soort mauve, rosy, maar heel neutraal. Prachtig. Ja, de beauty wand, zeg maar, de highlighter. Ik vind highlighter een redelijk overrated product. De bronzer, de Elf Putty bronzer. Ja, dat is een van mijn favorieten, omdat het een hele goede contourkleur is. Dit is Shady Business of zoiets. Dat ga ik niet kunnen lezen. Dat staat er wel op hoor, trouwens. Je hebt ook mensen die zeggen, oh, er staat geen kleur op bij Elf, maar dat staat er wel maar aan de zijkant. Dit is Feeling Shady. Dit is voor mij gewoon de goede contourkleur. Bronzen, dat doe ik dan liever met poeder. Maar contouren, dit is echt de perfecte. De concealer, ja, de Sublimage. En daarbij de bijbehorende foundation. Weet je, je voelt het niet zitten. Je ziet er mooi uit. Het geeft een mooie glow. Het is voor mij de perfecte kleur BR12. Het is een beetje wat meer aan de koele kant. Wat meer rosy. Beige rose is het, BR. Volgens mij zijn ze er niet lichter, maar ik ben redelijk licht. En ik heb dan de gewone kleur van Chanel, de B10. Dat is dan de neutrale. Ja, die zijn wel geler. Kan ik ook goed hebben, want ik heb op zich een neutrale ondertoon. Maar cool valt bij mij gewoon vaak wat beter. En dan de Miracle Serum. Miracle Pure Serum van Max Factor. Ik vind het gewoon een fijn goedje op je huid. Dit had iedere primer kunnen zijn. Wat ik ook heel fijn vind is de Super Base van Revolution. Maar ik vind dit soort serum jelly primers vaak fijn. Omdat ik een hele droge huid heb. En een wat oudere huid, hè. En dan de lippen. Ja, dit is toch voor mij de perfecte lip. Dit is een goede kleur. Het zit lekker. Het is een balm. Dus het voelt niet droog. Het voelt echt als een balm met genoeg lipstick kleur, zeg maar. Dus ja, nou ja, dit was hem. My full face favorites, om het zo maar te zeggen. Wat zijn jouw favorieten? Ken je deze producten? Heb je het geprobeerd? Laat het me weten. Dat vind ik leuk. Dat gaan we implementeren voortaan. Doe een likeje. En abonneer, want ik ga proberen te groeien natuurlijk met dit kanaal. Want het is niet eeuwig een klein kanaaltje. Maar het blijft voor mij een hobby. Deze zijn heel duur. Ik weet niet of er een dupe van bestaat. Daar focus ik me op zich ook niet op. Hoewel ik heel veel drugstore, zeg maar, opties heb. Die ook goed zitten en die ook mooi zijn en zo. Maar het ging om mijn favoriet, zeg maar. Voel je niet verplicht om dit te gaan kopen, hè? Dit kost gewoon echt. Dit kostte samen €250. En wat dan precies de verdeling is, weet ik niet. Volgens mij kostte dit 110 en deze nog iets duurder. Ga het niet kopen. Ga dan een proefje vragen bij Chanel. Dat doen ze heus wel. Vooral in Amsterdam bij de Bijenkorf. Zijn hartstikke aardige meiden. Maar ga niet en ga het zeker niet kopen met een creditkaart voor een Klarna of zo. Dat is het echt niet waard. Dan kan je beter. Zoek een goede foundation in je prijsklasse. En die zijn er echt. Die zijn er echt. Ik vind toevallig deze mooi. Nou, dit was hem. Bedankt voor het kijken. Doe een likeje. Doe abonneren. Dat vind ik echt leuk. En dan zie ik jullie bij de volgende. Fijne dag. Doei. Muah.